Bonjour, we zijn vandaag in Cogoulin en dat ligt tegen Saint-Tropez aan. We gaan een bezoek brengen aan de nieuwe winkel van Au Bec Fin. Au Bec Fin is een bedrijf wat heel veel doet met vissoepen en visproducten hier in het zuiden. Ze hebben ook een eigen vissersdienst die iedere dag verse vis aanleveren waarvan zij de heerlijke vissoepen maken. Ze zijn een samenwerking aangegaan met het bedrijf Le Temps de Mai. En ze hebben dus samen een winkel geopend. Die heet Atelier Provençal. Mocht je in de buurt zijn, je hebt vast en zeker de grote platen langs de weg gezien. Met het logo erop van Atelier Provençal. Het is schitterend verbouwd. We gaan lekker naar binnen toe. Daar is Erco. Je vindt hier de heerlijke producten van Le Temps de Mai. De mosterdjes die we verkopen, ook in Nederland. De terrines. Leuke cadeauverpakkingen kun je hier laten maken. De koffies met rozen, viooltjes, lavendel en heel veel andere smaken. En al deze smaken kun je hier ook proeven aan de balie. Olijfolie. Je kunt hier bekijken hoe de vis verwerkt wordt die binnenkomt. Ja, dat is op dit moment niet iets doen. En dan komen we bij de producten van Au Bec Fin. Heerlijke vissoepen, krabsoep, mosselsoep, croutons. En het leuke eraan is, ze zijn super lekker en dat niet alleen. Maar ze hebben ook geen conserveringsmiddelen, geen bindmiddelen en geen kleurstoffen. Iets wat zeer zeker heel belangrijk is. Dus mocht je hier in de buurt zijn, loop eens binnen in deze leuke winkel Atelier Provençal en kom eens proeven deze heerlijke producten. A bientôt!